Voilà, hier Kloosterzande, dus de ingang, het dorp met 3000 inwoners, dus die ook afhangt van de gemeente Hulst. De laatste tijd was het onderwerp de bushalte hier. Ja, de bushalte, zoals je kan zien, is nog steeds hier aan de linkerkant de ingang of uitgang van Kloosterzande. En bevat geen bushok. Dus bij regen en weer, helaas, is men doorzeefd. Voilà, we gaan even over die nieuwe avenue hier. Voilà, ik ben hier op de vernieuwde weg van Kloosterzande. Dus hier is de tweede halte molen, die nog steeds geen bushokje heeft. En daar dus de molen waar vroeger de oude halte was, richting Vogelwaarde, Zaamslag, Terneuzen. Voilà, nog een beeld hier van het Kloosterzande 2019. Mag men nu al zeggen, over enkele dagen is het nieuwjaar. Die hoofdweg hier is redelijk lang. En dat is ook natuurlijk de reden dat het huidige halte molen wel heel ver is om te voet te stappen. Hier de bekende apotheek van Kloosterzande. En dan ook nog hier de werken die bezig zijn hier einde 2018. Wat natuurlijk ook de reden is dat de bus opnieuw dus een andere route moet doen. Dat is hier de halte die zal komen, dus die momenteel was er gepland 12 december dat hij zou af zijn, maar dus die is nog niet af. En volgende halte Hulsterweg, dus dat is ook wel een heel stuk dat je verder moet gaan als je dus die bus in wil nemen naar Terneuzen of richting Hulst. Hier nog een prachtige street view van het dorp. Het is momenteel iets over de middag. En hier heb je ook wel een mooi plein hier in Kloosterzande. En daar op het einde een pannenkoekenhuis.
En hier dus doe ik even verder, ja, de ronde van Kloosterzande. Ja, ik zeg, Kloosterzande is op een eindpunt hier van Zeeuws-Vlaanderen. Je hebt er nog Walzoren en dan heb je de Westerschelde. Zien we zo te zien is het wel een bewogen dorp. En dan iets hier verder heb je een stuk de Villa-wijk, laten we zeggen, van Kloosterzande. Ja, door het feit dat Kloosterzande hier op een eindpunt is, dus met die Westerschelde, is dus de enige mogelijkheid via Terneuzen de tunnel te nemen naar de andere kant van Nederland, oftewel via Antwerpen, dus te rijden en zo terug binnen te komen aan het andere gedeelte van Nederland. En hier ook nog even een halte van de bus 10 richting Hulst. Zie je, Hulst 11 kilometer hier op de rechterkant, Terneuzen 23. Maar men ziet toch hier dat er dus nieuwe woningen gebouwd wordt. En dat er dus wel nog aantrekkingskracht is voor die Kloosterzande. Ondanks het eindpunt hier. En dat je dus in feite nergens naartoe kan. Hier toch een redelijke vernieuwde wijk van Kloosterzande. Met nog een prachtige street view. Ja, en hier hebben we dus de bus 10. En hier nog een street view op de vernieuwde wijk. Dat is de Karel Doormanstraat. Volledig nieuwe wijk en hier Michel de Ruiterstraat naar rechts. Hier kom je terug op kleinere woningen.
Ja, er is hier ook veel van woongoed die verhuurd wordt. Appartementen en huizen. Ja, voor iemand die perfect kan combineren met de mobiliteit is het op zichzelf geen probleem om hier te wonen. Maar ik zeg, als je de mobiliteit nodig hebt, dan is het natuurlijk afgeraden met die ene bus per uur die er is en die niet rijdt in het weekend. Hier ook nog de gezellige straatjes. Ja, Kloosterzand is ook toch wel redelijk uitgebreid als je het zo ziet. Hier aan de linkerkant de bibliotheek. Ja, het is een mooie, laten we zeggen, de buitenkant hier van Kloosterzand is wel redelijk mooi. Het doet me een beetje denken aan de buitenwijk van Brugge. Die deelgemeenten die er rond zijn. Ook een beetje dezelfde stijl van de woningen. Als je GPS niet bij hebt of even de weg niet weet, is het aanknopingspunt ook altijd een kerktoren. Ik zeg, het is iedere keer hetzelfde verhaal. Vaak heb je goede mobiliteit, maar woningen die minder gepast zijn. En als je dan een woning vindt die min of meer ideaal is, ben je in een boerengat. Ja, zoals hier, de Westerschelde. Je kan daar eens weg via Antwerpen of via de tunnel van Terneuzen. Is het toch ook wel een heel lastige zaak als je dus in die regio zou moeten zijn. Vooral hier ook nog een binnenvijver. Hier ook nog een mooi plaatsje op die binnenvijver. Hier kom ik aan de Eisenhowersingel. En hier ben ik terug, momenteel Groenendijk. Ja, op het gebied van mobiliteit, ik zeg die bus 10 of sporadisch de buurbus die hier langskomt. Hier ook nog een slager. Ja, als je ziet de omvang toch van de woningen die hier zijn, de bevolking, hier ook nog een bakkerij.
is er eigenlijk ook heel weinig commercieel aanbod. Je hebt die winkel MT en voor de rest is er ook niets. Voilà, hier ben ik terug aan de molen. En hier was vroeger de bushalte. De bushalte en het bushokje was dus hier, een rustige plaats. Toch wel buiten weer en wind. Door het bushokje ook veel rustiger voor het verkeer. En men heeft natuurlijk die bushalte verzet naar een plaats veel verder. Waar het dus niemand ten goede komt. Nu zal het nog even gaan, de route van het Marijkeplein. Hier even de route naar het Marijkeplein. En dus hier ook vol met sociale woningen. Die ook vaak regelmatig leeg staan. Maar ik zeg, de locatie blijft natuurlijk het minpunt. Voilà, en hier komt men aan de MT, dus op het Marijkeplein. Dat is eigenlijk de enige winkel, als je eigenlijk ziet de omvang van ja, de bewoners, 3000-tal, is toch wel minimaal. Het aanbod dus dat je hier hebt. Voilà, hier ook nog op een buitenkaart het zicht waar het men nu is. Dus hier Kloosterzande en dus boven dan de Westerschelde. En dus hier ook in Kloosterzande is er hier sportveld. Zoals in Vogelwaarde. En hier is dat blijkbaar, vermoed ik als er matchen zijn, betalend. Ja, je ziet het hier. Dat had ik nog niet gezien, prachtige voetbalvelden. Hier ook nog een mooie street view. Dus je ziet, Kloosterzande heeft op het gebied van sport toch ook wel het een en het ander. Prinsenbos.
echt een prachtige plaats hier voor je training en zo verder. Dus dat is hier vlak naast de MT. Heb je dus hier die sportvelden. Ook wel een prachtige plein, dat Marijkeplein. En hier terug een zicht op, ja, misschien is wel, nee het zijn geen sociale woningen hier, maar bon, meestal de sociale woningen zijn in dezelfde stijl. Ja, het is ook jammer dat een dorp zoals Kloosterzandig en aansluitend dan verder Walsoorden, dat die geen toegang meer hebben hier tot een veerboot om die Westerschelde over te steken en zo vlot te kunnen gaan naar de andere kant van Nederland. Dat is natuurlijk wel het grote minpunt. Want het is al zo moeilijk, de dorpen die vlakbij Huis zijn, de mobiliteit, en dan nog hier, dat uiteinde, dat maakt het nog erger. Hier ook de wijken zoals we overal kennen. Dat ziet er wel meer de stijl uit van woongoed hier. Daar zicht op de kerktoren. Pastoor Smulderstraat. En daar nog een stuk van, ja, dat zijn wel de sociale woningen. Ja, die sociale woningen zijn ook al redelijk duur. Voor zo'n kleine woning voor alleenstaande betaal je al vlug iets meer dan €400.
En dan gaat men direct naar de 550 euro tot wel 650 euro per maand. Mits natuurlijk een aftrek van een toeslag dat je hier kan aanvragen in Nederland, maar het blijft toch wel altijd maar stijgen en het wordt wel duur. Je mag niet vergeten met al die huurwoningen, je bent de huur kwijt. Dus ja, met andere woorden, als je 10 jaar een woning huurt, heb je achter 10 jaar nog altijd niets. En daar gaat het feitelijk om. Het wordt steeds duurder en je betaalt eigenlijk voor iets dat je toch eigenlijk, ja, na x aantal jaren toch wel niets van hebt. En hier terug meer de kant van de molen terug. Dan komt men terug hier op die fameuze hoofdbaan hier, die al lang, sinds augustus, de werkzaamheden aan bezig zijn. Je kan ook begrijpen, hier was dus vroeger de halte. Het was al een stuk wandelen voor de mensen, dus die een beetje hier buiten wonen. En nu nog met die halte die nog zoveel verder is, wordt het alleen maar moeilijker en gevaarlijker. Natuurlijk, het is terug een rustige dag vandaag. Het is vakantie, er is natuurlijk wel minder verkeer. Ja, dus hier die fameuze halte. Geen overdekte fietsstalling. Er zijn wel veel fietsen in de week en dus ook geen overdekte bushalte. En hier het eindpunt van de bushalte is ook het eindpunt van Kloosterzande. Ben ik even buiten Kloosterzande. Dus ja, dat is eigenlijk de enige route. Met aan de linkerkant is er ook wel nog een route om naar Huls te gaan. Op een 11-tal kilometer. En dan ofwel hier rechtdoor Hengsdijk, Vogelwaarde afslaan naar Terneuzen. En voor de rest is dat alles. Je woont hier toch wel niet te vergeten in een boerengat aan de Westerschelde, waar je geen kanten uit kan. Dat is wel belangrijk om te weten. Je moet toch wel een minimum 2 auto's hebben om vrij te kunnen zijn. Wat ik zeg, anders, je bent volledig geblokkeerd hier in die Kloosterzande en dan nog erger, Walsoorden. 2 kilometer verderop aan de Westerschelde, daar is er absoluut niets. Hier even nog op de baan, buiten Kloosterzande. Voilà, dat was mijn reportage. Einde 2018. Man kan zeggen Kloosterzande van 2019. De straten, de street view. Een beetje het dorp en de huidige beelden van vandaag.
Abonneer u op mijn YouTube kanaal. Open een YouTube kanaal, dat is gratis. En als er nieuwe video's komen, krijgt u automatisch een mail. En kunt u mijn video's bekijken, zowel van dagtrips, excursies, plaatsen zoals hier, waar ik af en toe passeer, computercursussen en zo verder. Tot de volgende keer.